De Leidse Hogeschool is vandaag het decor voor de uitreiking van de Leidse Sportprijzen. Dames en heren, van harte welkom bij de uitreiking van de LSF Sportprijzen 2010. Succes de komende wedstrijden. Ja. 13 jaar en Nederlands kampioen op de meerkamp, Ron Smit. Rugbytalent en jeugdinternational Sammy Berak. Jeugdinternational en waterpolo-speler bij Stemsport de Zijl, Enno Dalmeij. En bronzen medaillewinnares op een NK in de 8. A-statuswoester Emily van der Woud. Tuurlijk, ja, ik ben super blij. Ik had het niet verwacht, maar leuk. Een aanmoedigingsprijs, wat kunnen we dan nog van je gaan verwachten, denk jij? Allereerst dat ik EK hoop te gaan spelen in Zuid-Frankrijk. En misschien nog naar Nieuw-Zeeland verhuizen. En daar een carrière ook weer op starten natuurlijk. Sportman van het jaar is geworden, ik ga het aanbod nu openen. Het is Jaap Schoof. Dat nou? Ja, als een opluchting. Het voelt als een fantastische eer natuurlijk. En een mooie afsluiting. Een mooie kroon op een sportcarrière, denk ik. Ga je het niet verschrikkelijk missen? Als ik vandaag naar buiten kijk, nee. Het is een hoop regen, kou. Ik vind het al prima binnen. Wat vindt u van zo'n avond als vanavond? Ik vind het geweldig. Er is zoveel enthousiasme en er zit zoveel betrokkenheid. En het is ook goed om te zien dat het een leider op sport. Topsportniveau heel veel gebeurt. Dus ik vind het geweldig, leuk. Bent u zelf ook een sporter? Ja, ik fiets op zondagochtend, ik wielren. Voor het eerst in 5 jaar hebben we de nieuwe sportvrouw van het jaar een andere. Volgens mij zie ik 2 hele trotse ouders. Zeker. Heel trots op Laurien en dat ze sowieso al op de Olympische Spelen zo goed gepresteerd heeft. En nu de waardering voor de sportvrouw van het jaar. Heel mooi. Want waar is ze? Ze is momenteel in Colombo in Italië. Weet u al wat ze ervan vindt? Ja, ik heb heel snel ge-sms'd. Dus ze was super blij. Yes. Zorg en zekerheid, basketbal en leven. Geweldig, een groot applaus voor alle winnaars van vanavond. I love Leiden. I love Leiden. We love Leiden.